Bij Smeding in Sint-Anna worden ze net direct getroffen door de boycott. Het bedrijf levert alleen nog onder binnenlandse merk. Doch binnen aanstaan de indirecte gevolgen te vernemen, zo zei het adjunct-directeur Paul Kingma. Nederland is de rotonde in de groente en fruit van heel Europa. Dus dat betekent dat enorme stromen aan groente en fruit die worden al verhandeld via Nederland. Dus ook de productie in Nederland die wordt enorm rekken, maar ook de handel van Europa wordt enorm rekken. Ja, en concreet betekent dat er wel eens enorme prijsverlaging kan ontstaan door deze situatie. En de prijzen van groente en fruit lijnen de laatste tijd al hier leeg. Door de oerskotten die in alle gedachten ontstaan zullen in Europa, zullen de prijzen nog verder zakje. Troffen bedrijven vinden dat het kabinet dat verlies opvangen moet. Het mag net zo wezen dat eigenlijk de hele agrarische sector troffen wordt door een politieke beslissing. Wat bedoel je ermee? Willen je ook compenseerd worden? Nou, compenseert. In ieder geval, het is zo dat in ieder geval deze crisis en de gevolgen daarvan, ja, daar zullen we z'n allen achter moeten staan. Hoe de overheid ermee om zal gaan, hoe ze dat zullen doen, dat weet ik ook nog net. Maar dat ze er alleen nog voor te laten staan, ik denk dat net fair is. Nevens Kingma zullen gewoon bedrijven een boycott van een jaar net oplipje. Die bedrijven in de glastuinbouw, die staan er al net bijster best voor. Ja, en dit is eigenlijk wel de druppel die de emmer kan doen in. Dus ik denk dat dit aan het eind van het seizoen, of misschien straks op korte termijn, best wel eens impact kan hebben. En er zullen best bedrijven wezen die dit net kunnen overleven, deze impact.